Hi, I want to give you a summary of my newsletter. I'm trying to improve it every day, try to make it easy and trying to summarize it in 3 minutes. So first, I had a fantastic talk with Kirsten Meyer, and he's responsible for governance and security at the cargo of KLM. And he thinks that governance is the most essential competition piece basically a KLM can have. And the whole cargo industry in the air freight is really interesting. Only 1% of freight is done through the air, but it's 35% of all the value. And it's really one of the most important things. And they have endless amount of rules of government. 3,500 rules in the database actually, and he describes how that basically needs to work. And he's using blockchain as a way to get all the people together. There's about 25 people involved at every pallet which goes into an airport and airplane, and they basically need to work together. And blockchain can really be good, not by sharing the data, but sharing the permissions. So for example, saying the custom can say, has it been declared? Yes. Has it been approved? Yes. He works with green, red, or orange stoplights instead of sharing all the data. It's really interesting how he's making this very practical. So I thought it was really interesting. Then secondly, I have a very interesting interview on fully charged when I was in Austin, Texas, and there was a debate about how far is Tesla ahead, you know, with battery, with production, with distribution, with brand, and they seem uncatchable. They're worth twice as much as Volkswagen, which I think is totally crazy because they're doing 350,000 of these cars a year, and Volkswagen 10 million. They have 60 factories at Volkswagen, and Tesla has one, going to 1.5 in China, and then number 3 in Germany. But they are so much smaller, but they're really ahead. And I think Volkswagen can catch them. They're now producing a really nice ID3, but they're having problems with software creation because they're making also a complete new software distribution network platform, and they're having problems with that. So they produce cars, but the software is not ready. So it's really interesting if they can do that. If there's anybody who can catch them, I think it is Volkswagen, and we're having a debate about that. You see all these YouTubers saying that nobody can catch up with Tesla, but I think Volkswagen is very serious. I sold all my shares of Tesla and I bought a Volkswagen. So we'll see if I'm right about that. So that's my English version, and now I'm going to Dutch. Now the third one is Paul Smit van de Rotterdamse haven. Daar heb ik mee gesproken en die ken ik al heel lang van KPN. Die was de CFO van KPN. Daar heeft hij veel aan innovatie gedaan. Later CFO, en toen is hij naar de Rotterdamse haven gegaan als CFO. 700 miljoen euro omzet, 200 miljoen winst per jaar. Echt een belangrijk iets. En wat is nou het verschil van zo'n Rotterdamse haven? En hij beschrijft dat de eigendom natuurlijk anders is. Het is de nationale overheid en het is de Rotterdamse gemeenteraad. En ook hoe je innovatie doet. Hij heeft daar McKinsey binnengehaald, is naar digitalisering gegaan. Want het is nu tegenwoordig hartstikke belangrijk hoe je met de digitale informatie van goederen omgaat. Net zoals bij KLM trouwens. Het was precies hetzelfde. Hoe je met digitale informatie omgaat en daar de veiligheid en de governance, de compliance regelt. Dat is echt ongelooflijk competitief. En we maken het leven zo ingewikkeld hier in ons land, maar overal ter wereld, dat hoe je dat kunt wegautomatiseren is super belangrijk. Uitermate interessant verhaal. En hij vergelijkt ook de twee werelden, de telecomwereld en de cargo-wereld, en hoe die zeg maar zich ontwikkelen. Een super interessant verhaal. En dan als laatste wil ik nog even vertellen over de media die aan het werken is, waar ik ook zelf aan meewerk. En ik ging naar Oostenrijk toe en iedereen is nu bezig over elektrisch rijden. Want ja, er zijn er nu een aantal, hè, die 30.000 Model 3's die binnen zijn gekomen. Iedereen wordt daar boos van. Plasterk wordt daar heel boos van. Allemaal onzinverhalen over hoe het netwerk zodanig zwaar wordt belast door elektrische auto's. Nou, daar is een heleboel over te zeggen. Ga ik misschien de volgende keer doen. Maar nu even over hoe je naar het buitenland gaat. KPMG waarschuwde, als je naar Oostenrijk gaat, naar Zwitserland, wordt een ramp. Nou, ik ben dus naar Oostenrijk toegegaan. Ik wou even zeggen, er zijn 450 plaatsen waar je kunt laden met Tesla, maar ook andere auto's. En daar was nergens een probleem, behalve twee stations. En op dat was eigenlijk op 3-4 uur per dag was daar dan een probleem. Stonden daar dan 20 auto's. Nou, dat filmpje heb je 100.000 keer voorbij zien komen. En de totale wachttijd was dan een half uur.
als je achter in de rij stond. Als je voor in de rij stond, elke 2 minuten kwam er een auto vrij. Maar ik ben dus gewoon heen en weer naar Oostenrijk gereden zonder enig probleem. Nooit hoeven te wachten. De file is eigenlijk een veel groter probleem. Maar omdat ik 's nachts reed was dat helemaal geen probleem. En als je dan bij Skiën aankomt, dan mag je voor de liften enorm wachten. Was een totaal broodje aap. Stelde helemaal niks voor. Kijk even naar het laatste AD-artikel. Wat ik nog even quote, waar mijn tweet ook in genoemd wordt, dat het echt gewoon geen bal voorstelt. Maar op 450 plekken in Europa kun je snel laden. En als de eerste niet vrij is, kun je naar de tweede rijden. Die is dan een kwartiertje verder of 20 minuten verder. En dan wordt daar een big deal van gemaakt. Media is alleen maar geïnteresseerd in problemen. Niet in oplossingen, niet in positieve dingen. Echt al die duizenden mensen die gewoon naar Oostenrijk en Zwitserland zijn gereden met hun elektrische auto, ging allemaal top. Dus dat is even wat je moet onthouden. Media is geïnteresseerd in klik. In dingen die werken, dingen die op een gegeven moment emoties oproepen. En ja, elektrische auto's in de file zien staan. Rijke mensen met een rijke auto die in de file staan. Nou, dat vindt iedereen geweldig. Er staan enorme discussies onder, maar het betekent werkelijk helemaal niks. Onthoud dat. Oké, dat was het voor deze week. Ik zie je volgende week weer.